Terfsel staat op een boorlocatie en er staat aardbevingen nooit van jet. Nou, en onder zijn voeten terug geregistreerd door de KNMI in Nijenweer. Dus dat verhaal van de naam moet ophouden. Ze maar gewoon vertellen wat er aan de hand is. En als het 10 centimeter zakje, dan moet ze net zeggen van draaien, dan is het 10 centimeter. Dat verhaal wil ik boven wederen. De nieuwe werkgroep van Eenjem wil zelfs nog net zulke uitspraken doen in de media. De collega's in Nes zijn in alle gevallen wiers met haar een initiatief. Nes hoopt dan ook dat beide werkgroepen in de toekomst geervoegen worden. Dat vinden ze het nodig. Nou, in Greensland hebben ze dus nooit werkgroepen gehad. En hebben ze 60 jaar achter de grote leugen rond. En ook komen ze erachter dat ze altijd voor het lab gehouden zijn. Nou, en eigenlijk willen wij dat hier in de dongere deel sowieso, eigenlijk in heel Friesland dus net. De 46 meter hege toer die in Moddergat Delzet is, maar de komende man gaat 1 miljoen kub gas winnen. Dat is genoeg voor 3 jaar aan gas voor alle huishoudens in Friesland. De naam vindt de borings in Moddergat belangrijk. Ze zijn net benauwd van verzet van de werkgroepen van Nes en Eenjem. Nee, zo zag ik het net. Meesten hebben gewoon zwargen en dat komt natuurlijk ook door alle publiciteit die er is in Greensland. Meesten hebben meer vragen dan zie je dan 4 wielin. En we willen graag antwoord aan op die vragen en daarom ben ik met elkaar in contact. Die vragen die komen er vast, want de naam kan net uitsluiten dat er geen aardbevingen komen in Moddergat en omjouwing. Oero wij je gas winnen, heb je warmdelgong. En oero wij je gas winnen, heb je geen bevingen. Dat is afhankelijk van de grootte van het veld en de samenstelling van de ondergrond. Hier in Friesland is de kans op bevingen liets, maar je kunt nooit 100% uitsluiten. In oktober zal de naam importeren met de beide werkgroepen Moeder Borings. Douwe Anema had er geen vertrouwen in dat er geen bevings komen zullen en stelt hun de eerste onder de naam. Maar ik denk uiteindelijk dus opvolgers, dat die dus eigenlijk in een heel soort verzakking komen te zitten. Nou, als dat zeggen is dat zo. Maar dat moet compenseren worden en dat moet net in procedures. En dat willen wij nog vastlezen. Daar komt het eigenlijk op deel. Dus nu ga ik al een voorschot naar de naam wat ze hun te wachten staat.